Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Kees van Dongen is al 25 jaar actief op het strand van Daaibooi. Hij is eigenaar van het restaurant aldaar. Hij heeft in de afgelopen periode vaker contact met ons opgenomen, omdat er wat hem betreft illegale activiteiten oogluikend worden toegestaan op het strand. En dat heeft allemaal te maken met organisaties die volgens hem door de overheid worden gedoogd. En dat betekent dat hij als eerzame ondernemer geen rechten meer heeft. Het is een situatie die tot veel verdriet en frustratie bij Van Dongen en zijn partner heeft geleid. En ook zijn gestel is minder goed. Hij is ernstig ziek. Hij heeft een interview nog gegeven omdat hij wil dat er rechtvaardigheid komt voor de situatie op onze stranden. Er worden zaken toegestaan die niet toegestaan zouden mogen worden. Hij is naar de rechter geweest, hij is naar de ministeries geweest. Hij heeft meerdere keren met minister-president Pisas hierover gehad. Maar volgens hem wordt er niet naar hem geluisterd. Kijk naar het deel van het interview dat ik met hem had. En laten we hopen dat er snel iets goeds uit dit helemaal komt. En hoe lang duurt het nou al? 3 jaar. 3 jaar. En hoe lang gaat het nog duren, denkt u? Geen flauw idee. Ik heb mijn allerlaatste hoop om het via de nette manier bij de rechter in handen te leggen. Maar ik begin daar nu ook al mijn gevoelens over te krijgen. Ik bedoel, er is 3 jaar lang onwettig jegens ons gehandeld. Dat geeft de rechter toe in haar eindbeslissing. Alleen ze geeft de overheid nog 6 weken de kans om een handhaving te verrichten. Dus ze mogen nog 6 weken doorgaan met illegale activiteiten. En dan zeggen we mezelf. Maar na die 6 weken? Moet je afwachten? Ja. Dan kunt u nog afwachten? Ik zou moeten. Ja. Wat kun je nog meer doen? Ja, daar wil ik niet naartoe. En daar heb ik altijd, mijn hele leven lang, van weg willen blijven. U wil gewoon volgens de regels werken? Ja. Daar hebben we toch een wettig en strafrechtelijk boek voor. Maar daar voelt u zich wel, u gaat niks doen wat u niet mag, maar u voelt zich wel gefrustreerd dat er niet naar u geluisterd wordt. Ja. Het is niet zozeer wat er in het wetboek strafrecht of het burgerlijk wetboek staat. Het is ook hoe het gelezen wordt en of het überhaupt wel gelezen wordt. En nu zijn er binnenkort verkiezingen. Denkt u dat dat goed is voor u of dat er dan snel toch iets geregeld gaat worden? Ik weet het niet. Ik hoopte dat het er niks mee te maken zou moeten hebben. Nee. Maar ja, misschien heeft het er wel mee te maken. Misschien wel, maar ja, dat zijn assumptions. Ja. De situatie is dat er illegale toestanden worden toegestaan op Daaibooi. U wil daar iets aan doen via de rechter en er wordt eigenlijk niet naar gehandeld, om het zo... Eigenlijk begeef ik mij nu op glad ijs. Door het interview te geven? Ja. Waarom? En door naar de rechtszaal te zijn gegaan. Vorig jaar hadden we weer een akkefietje op het strand. Hebben de vissers de politie gebeld. Moesten komen. En toen kwam er een heel, ging over vergunningen, wel, niet, beter lezen. En als jij iets gaat doen dat wij dit moeten gaan stoppen, dan gaat deze hele tent dicht. Wie zei dat? De opperhoofd van de vissers. En door nu met de pers te praten bent u bang dat er iets gaat gebeuren? Ja, hij heeft me beloofd. Ik heb ook meteen de politieagent die naast mij stond, mind you. Ik zie dit als bedreiging. Ja. Meneer. Emotie. Ja, nou, en ik ben dan 3 jaar emotie. Ja. Zie waar het toe het me brengt.
Waar Van Dongen zich vooral druk om maakt, is dat er activiteiten worden toegelaten, onder meer door de coöperatieve die Piscadonang, zonder juiste vergunning. En zoals gezegd is er de afgelopen 3 jaar geprobeerd om via instanties gehoor te krijgen voor de problemen. Er is een advocaat ingeschakeld, maar er wordt te weinig gedaan, aldus Van Dongen. We houden de zaak voor u in de gaten.